Hey, dag allemaal. Ik hoop dat je klaar bent voor de video van vandaag, want er valt weer heel wat te zien. Ik ga de ramen wassen aan de binnenkant op het gelijkvloers. Ik ga daar mijn kercher voor gebruiken, want ik heb zo'n window vac. Dus dan gaan jullie dat ook zien. En ik ga de vloer beneden echt een deep clean geven. De keuken opruimen en de zetel opmaken. Dus ik hoop dat je er zin in hebt en laten we eraan beginnen. Ja, meer dan dit kan ik de keuken op dit moment niet opruimen, gezien dat de vaatwasser helemaal vol zit. Dus ik heb de vaatwasser ook juist al aangezet, dat die kan beginnen vaatwassen, zijn werk beginnen te doen. Maar ik ga de keuken hierbij laten voor wat het is. Dus het is niet perfect, maar ja, ik heb geen zin voor vuile vaten te verplaatsen, zodat ik het eiland kan afvegen. Dan ga ik gewoon straks, als de vaatwasser leeg is, alles eruit halen. Dan alles wat hier nu nog staat erin steken. En dan zal ik dan alle eilanden nog wel afvegen. Ik ga de tegels beneden nu echt een hele grondige schoonmaakbeurt geven. Dus alles wat los staat zet ik op het tapijt. En zelfs de plinten ga ik poetsen. En om die plinten te poetsen laat ik jullie dadelijk een heel handig hulpmiddel zien. En hier is nog even een herinnering om je te abonneren op mijn kanaal. Voor als je dat nog niet gedaan had of voor als je nieuw bent. Ik zou je er in elk geval heel graag bij hebben als abonnee. I need your love and not a haven, no one-man show. You got me feeling good, like I'm drowning, drowning in your love. You got me feeling good, knock on wood. You got me feeling good, like I'm trembling, trembling from your touch. You got me feeling good, knock on wood. Let me feel your love again, 'cause I've been running round in circles screaming out your name. Dus, de handige tool om je plinten mee te reinigen, dat is deze dweil. Die dweil is heel bewegelijk, dus sowieso kun je zonder problemen in de kleine hoekjes geraken. Kleine hoekjes van de kamer. Maar je kan die ook zo langs de plint afdoen en dan komt die echt gewoon op de perfecte hoogte om je plint te reinigen en toch de muur niet nat te maken. En je moet er niet voor op handen en knieën gaan zitten.
Ja, dit is eigenlijk mijn favoriete manier om plinten te reinigen. Dus ik wou dat maar graag met jullie delen. En weet dat ik deze dweil ook zal linken in de beschrijving van de video. Dus dan kan je daar gaan kijken als je ook op zoek bent naar zo'n hulpmiddel. Make me feel like I got you in my head. I wanna be with you. I wanna be with you. All that time away from you, I didn't think I'd make it without you by my side. Let me feel your love again. Just the two of us and we could stay up all night, kissing under streetlights, doing what we want to. Is het voor jullie ook altijd zo'n klein geluksmomentje wanneer dat je klaar bent met iets zoals bijvoorbeeld nu de vloer poetsen en je het vuile water weer kan wegkappen en dan echt heel goed kunt zien hoe vuil dat water is? Ja, zo'n dingen, daar word ik wel gewoon blij van. En dan geeft me dat ook een voldaan gevoel wanneer dat ik klaar ben met zoiets. En zeker hoe grondig dat de vloer nu gekuist is. Let me be the someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head. I wanna be with you. Om de binnenkant van de ramen te wassen heb ik een Kärcher window vac. Ik vind dat heel fijn, zodat je je vloer niet nat en vuil maakt wanneer dat je de ramen wast langs de binnenkant. Want die Kärcher die bestaat uit twee delen. Je hebt het spraygedeelte waar ook een doek aan zit om de ramen te wassen. En het tweede gedeelte is een soort stofzuiger die het water van de ramen zuigt. Dus dan is er geen gemors op de vloer, gelijk je met een gewone aftrekker wel hebt. Maar ik weet dat ik heel veel verschillende soorten toestelletjes heb en dweilen. En je hebt dat zeker niet allemaal nodig. Maar voor mij maakt het dat wel allemaal een beetje leuker. En ook eenvoudiger, want het zijn ook wel gewoon nuttige toestellen. Ik deel het gewoon met jullie en je kan zelf zien of je dat ook allemaal wil aanschaffen of niet. Iedereen is daar natuurlijk anders in. In elk geval zal ik het product wel weer linken in de beschrijving van de video. We head for the sky, it's alright. Our wings wouldn't fly, it's alright. If we are crashing down again. Pieces of love, it's alright. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again. And tell me what you want, this time I won't take it. De zetel opmaken met Jette in de buurt is helemaal niet zo eenvoudig, want ze wil eigenlijk
zo snel mogelijk op de dekens kunnen liggen. En hoe hoger de stapel met dekens wordt, hoe liever dat ze erop gaat springen en erop wilt gaan liggen. Dus ja, dat is zo schattig eigenlijk. Hè? Ja, allee. In elk geval zijn jullie bedankt om te kijken. En ik zie jullie volgende week vrijdag in een nieuwe video. Dag! It's alright, so let's move on. We head for the sky, it's all